Als je de branche joggen, dan kun je net vaststellen dat er nog broekbaar gwot wezen zal. Doch kunnen deze balken bij de herbouw weer een bestemming krijgen. We proberen wel heel veel balken en zo die nog wat volume hebben qua doorsneden, allemaal apart op te slaan. Nou ja, je kunt ze misschien op een duur laten stralen en wat dunner schaven. En dan kun je ze misschien nog her en der voor een andere zolder of hogerop misschien nog hergebruiken. Moeder de Windlust is verzekeren voor herbouw. Maar toch is het heel belangrijk dat het oude materiaal op een nij broekt wordt. Het oude hout dat heeft monumentenstatus en dan blijft het een monument. Als het hergebruik van hout bij de herbouw weer gebruikt, dan blijft het een monument. En dat wil je hem graag? Nou ja, dat heeft ook een beetje met het onderhoud in de toekomst te maken. Maar het is een monument, daar doe je het voor. De bron had ook op de orenmoenders in Nederland een soort indruk maken. Daarom komen die manmachtig in actie. Jeder water al terug moenders in Holland hield in sammelen. Er wordt origineel inventaris onbeen, liek als weegschaal en gewichten. En op Nationale Molendag, hoe 2 weken, wordt terug orenmoen hield in sammelen voor de Windlust. En daar weten ze in Boeren voortwol een bestemming voor. Ik ben al benaderd door mensen die zeggen van de details die moeten terugkomen. En daar wordt echt aan gewerkt om dat met zulk soort geld iets van de details weer terug te brengen. Wat voor dingen moeten we dan denken? Nou, er stonden echt hele mooie oude handschriften in die uit 1840 echt met mooie krulletters en zulk soort dingen. Dat kun je wel namaken. Waterherbouw Dwaanzeel wordt maar een onbesteging bepaald.